Yes! Dames en heren, welkom bij onze jaarlijkse Rockstars Barbecue. Hierboven zijn ze op de derde verdieping alweer een klein feestje aan het bouwen. En wij gaan eens even kijken hoe het ervoor staat. Oeh, kijk aan, de gele loper ligt er alweer. Dat betekent, ik hoor de tunes al jongens, wij hebben er zin in. Kom met me mee, kom met me mee, kom met me mee. We gaan er nu tegenaan jongens, ik zie jullie zo. Het programma begonnen van Battle of the Rockstars. Dat is een initiatief wat we doen. Daar hadden we eerst een pitch van alle vier de projecten. Toen hebben we eigenlijk op de drie punten, zoals ons ook gevraagd was, op innovatie hebben we gelet. Zijn die interessant genoeg voor de markt? Zit daar potentieel in? Ondernemerschap. Want uiteindelijk gaat het daarom, hoeveel knikkers krijg je binnen? In hoeverre is het ook vernieuwend geweest in de techniek? Make it perform, make it brilliant. En het is gewoon heel erg leuk om eigenlijk te zien hoe mensen die heel erg veel marketing aan het doen zijn, samenkomen met technische mensen. Kun je alleen maar toejuichen. Dan zie je, die is met zijn passie bezig. Iedereen helpt elkaar, positief ingesteld en een drive om vooruit te willen. We hebben net de ontknoping van de challenge gezien waar onze Rockstars 2 jaar aan gewerkt hebben. De winnaar is uiteindelijk Carefree geworden. Ja! Jongens, van harte gefeliciteerd. Onder het genot van een biertje, een wijntje en een heerlijk stukje vlees sluiten wij de avond hier zo meteen af. Het voelt een beetje als één grote familie. Ja, het is gewoon vrienden, zeg maar. Het is niet collega's, maar het is echt gewoon vrienden. Het is echt chill. Ik ben hier pas, maar ik vind het prettig. Pilsje erbij. Ik amuseer me goed. Ja, ik vond het een superleuke avond, heel inspirerend. Ik heb dit nog nooit meegemaakt, maar dit vind ik echt vet. Ongelooflijk informeel en daardoor heel erg leuk. Yes, dames en heren, dat was hem weer. Hou je ogen open voor ons volgende event, want die gaat natuurlijk ook weer booming worden. En ik zie jullie daar graag. Cheers. Ja.